Sneun, 22 september, is het zover. Meer dan 24 musea in Friesland IP's nacht gaat worden. En waaronder ook Museum Dokkum met de Wester. Goedemiddag. Ja, misschien eerst even vertellen wat een museumnacht is? Ja, het is een regionale museumnacht voor Friesland. Dus elke stad of dorp die een museum heeft, die opent haar deuren. En dan kunnen mensen dus 's nachts even een kijkje nemen hoe het dan is in een museum. Ja, want gewoon om een andere sfeer te pakken. Andere sfeer, er zijn activiteiten te doen. Sommige zijn gratis, sommige moet je een klein bedragje voor betalen. Maar het is echt even om te laten zien. Nou ja, musea die kunnen ook heel leuk zijn in het donker. En het is ook een beetje een andere doelgroep aan te spreken. Zoals bijvoorbeeld jongeren. Oké, een beetje ja, angsten, bang. Ja, een beetje bangmakend. Het is toch wel... Ja, beetje een luguber sfeertje misschien wel. Wie weet. Ja. En het museum is een oude gebouw natuurlijk. Ja. Mat ze dan daar een betaal voor? Nee, bij ons niet in ieder geval. Nee, bij ons is het allemaal gratis. Maar er zijn wel musea waar dat wel gedaan wordt. Maar grotendeels is het wel gratis. Ja. Maar nou is het bij Jim eigenlijk een beetje oor. Want Jim organiseert eigenlijk een speurtocht. Ja. En dat is dat normaal? Een speurtocht, maar net al in het museum. Maar voor mij echt door Dokkum zelf. Het is eigenlijk een speurtocht door heel Dokkum. Ja, we hebben nou eigenlijk de handen ineengeslagen met de stichting NOF Producties. Zij zijn onder andere bekend van de Waalse Fury. Die musical theaterstuk hebben ze opgevoerd vorig jaar. En ze zijn bezig met een nieuw theaterstuk. En ik heb ergens gehoord dat zij daarmee bezig waren. Dat ving ik ergens op. Ja. En dus heb ik contact opgenomen met Jack Pieter, een van de mensen die dat organiseert. En ik heb gevraagd van willen jullie ook samen met onze museumnacht organiseren en dat we dan het nieuwe thema gaan onthullen. En zo geschieden. Dus ja, het wordt een kraak de code. En wie de code kraakt, die weet ook gelijk het nieuwe thema van het muziekstuk. Juist, maar natuurlijk iets heel aparts natuurlijk. Ja, dit is wel even anders dan anders, ja. Nou, ik heb een heel domme vraag, hè? Maar wist je de code al dan? Ik weet de code, ja. Oh, dus dat wist al eigenlijk al niet zo goed. Ja, maar dat moet ook wel. Ik heb ook alles verzonnen. De clues, we hebben de clues samengesteld. Ja. En er zijn een paar clues in het museum te vinden. Een tipje van de sluier? Of, Oeh. Lastig. Ja, dat vind ik lastig. Nee, mensen moeten gewoon komen. Nee, want die speurtocht, stel voor, mensen zeggen, dit is mooi, spannend. Ik get er op museum heen dus. Ja, gedeeltelijk, ja. En dan maakt ze dus opdracht een mijntje, of hoe gaat dat? Of mijn route, wat kregen ze bij? Ja, ze krijgen een kaartje en daarop staat van welke letters ze moeten invullen. En door het museum heen staan 4 clues. En die moeten ze oplossen. En dat zijn eigenlijk de eerste letters van de naam die ze moeten zoeken. En welke naam is dat dan? Nee, dat mag ik niet zeggen. Okay. Nee, nou had je me bijna. Ja. Nee, maar oké. Maar dus museum, maar dan kun je dus echt uit het museum. Ja, dus dan daarna als ze die 4 hebben opgelost. Die zijn verspreid door het hele museum. En daarna kunnen ze langs de Diepzwaal gaan ze richting de Zijl. En over de Diepzwaal langs het water. Daar staan nog een paar dingen opgesteld, zeg maar, die ze moeten oplossen. Dus, de route weet wel een beetje bouwen, hè? Nou, hè? Wij willen onze dat is wel al, hè? Ja. Dus goed om te horen, hè? Ja. Maar je werkt je met acteurs, of dat ben je dan ook? 1 of 12, 3 of 4? Of? Ja, we hebben een aantal acteurs. We hebben een paar vrouwen die goed kunnen roddelen. Die hebben we opgesteld langs de Diepzwaal. Maar ook als je het museum inkomt. Je begint bij het museum. Ja. Daar staat ook iemand die net even tekst en uitleg geeft. Maar die zit al helemaal in zijn rol. En die weet precies wat hij moet doen. Dus dat wordt wel heel spannend. Ben je dan eigenlijk een speciale cliënt? Ik probeer je hoor. Ja, zeker. Ja. U was van hier. Ja, dan moet hij langskomen. Ja. Echt nieuwsgierig. Ik ben heel nieuwsgierig. Maar dat zou wel luisteren misschien ook een beetje nieuwsgierig. Want ze maar de vol weten natuurlijk. Wat ze doen maken. Want is het te gaan, zo'n speurtocht? Of moet ze op de fiets komen? Het is wel handig om op de fiets te komen. We hebben voor het museum allemaal fietsplekken. En dat hebben we ook nog geregeld, zeg maar, dat er genoeg fietsen kunnen staan. Dus het handigste is op de fiets. Ja. Op de fiets. Of lopend. En wanneer begint het nou? Hoe laat moet ze er weer heen met? 7:30. Nee, 8:30, sorry. Ja, dan is het wat donker natuurlijk. Ja. Dan ga je dat mystieke een beetje bouwen. Dan begint het toch een beetje meer te liepen. Dan wordt het een museumnacht, zeg maar. Ja, echt een nacht. Echt een nacht, ja. En er staan wat kaarsen en zo. Het is allemaal een beetje... Wel elektrische kaarsen trouwens, niet in het museum. Nee. Brandgevaar natuurlijk. Ja, zeker, ja. Maar de meeste moeten zelf wel een zaklamp bij mij nemen. Een boeslamp. Mag. Om dingen te lezen, misschien onderwijs. Misschien, het is donker.
Misschien. Ik zou zeggen, laat je verrassen. Ze heeft echt niks last, hè? Nee, helaas. Nee, noodpakket mee, je weet het nooit. Ja. Oké. Nou ja. Goed. Nee, de speurtocht die geschikt voor alle leeftijden. Want ja, je bent wel een beetje natuurlijk in het donker. Welke leeftijd maar eigenlijk misschien een beetje betekent? Nou, het is niet eng of zo hoor. Dus alle leeftijden, ja. Alle leeftijden. Ja, maar wel met de clues oplossen zou ik wel... Nou ja, dat er even een ouder meegaat is misschien wel handig. Maar nee, het is eigenlijk wel geschikt voor iedereen, ja. Oké, en hoeveel tijd ben je ongeveer kwijt? Meisjes speurtocht? Nou, ik denk een uurtje. Maar ja, je krijgt als je de naam goed hebt... dan krijg je ook nog een muntje voor een gratis drankje bij Artisanten. Dus dat is maar net hoe toos je bent. Precies, ja, dan kan het natuurlijk uren duren. Ja, nou ja, prima. Nee. Dus Jel, 8:30. Hoe komt de sneeuw? Ja. Museum Dokkum en Museum Dokkum staat al de... Diepsval 27. Makkelijk te vinden natuurlijk, want je hebt eigenlijk wel zeker. Jacht in het donker. Ja, wij zijn wel te zien, ja. Dus dat scheelt. Ben je toch even klaar trouwens? Of nee, ik niet. Nee? Oh. Nee. Oké. Nee, ik ben vliegend kiep. Ik ben overal nergens. Had de meesten toch nog wat informatie willen met, hè? Wij moeten werden. Nou, dan kan je alle informatie vinden op www.museumdokkum.nl. Daar kan je alles vinden. De tijden, starttijden. Het is gratis, ja. Nou, ze zei dan altijd in bouw, hè? Net stenen, maar... Hinnen. Precies. Nou, met de tiger dank als je best bent. En wie wens je met succes daar ek met de speurtocht. En natuurlijk de onthulling van de namen van het theaterstuk van... Ja, hoe heet ze? Nee, krap. Wie houdt op? Mitte, dankjewel. Dankjewel.